En we beginnen met het bericht dat Zijne Majesteit Holland opnieuw een drugstransport heeft onderschept. Het is het zoveelste drugstransport en het is al een paar dagen geleden gebeurd, namelijk op 24 november. Pas vanochtend is het bekendgemaakt. Het gaat om een drugstransport van 511 kilo cocaïne. Bij de onderschepping is gericht op de motoren van het drugsbootje geschoten. Het is alweer de 7e vangst sinds de aankomst van het Nederlandse marineschip in het Caribisch gebied in september. Het marinepatrouillevliegtuig van de kustwacht zag 24 november een verdacht bootje. Het stationsschip kwam direct in actie en na een snelle actie zagen de mensen van het drugsbootje dat er niks anders op zat dan zich over te geven. Daarvoor gooiden ze alle drugsbalen overboord. Die zijn onderschept en uiteindelijk zijn de verdachten en de drugs overgedragen aan de Amerikaanse kustwacht. De smokkelaars wachten vervolging in de Verenigde Staten.